naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista. Fools. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Away! Die is Brick op Lyrica Reactions. Ik is Geista Blik. Geista Blik. Welkom bij Brick op Lyrica Reactions. Als het jouw eerste keer is, als jij al reeds was, welkom terug. No? Wat we hier doen, ons react op onze mensen. Muziek. Baie dankie voor alle subscribers. If you feel like subscribing, please feel free to subscribe. Je onder die subscribe knopje. Please afwezig met klikken subscribe. Onze pad naar 8500 toe. Dankie voor de 8200 en iets subscribers. Nee? Appreciate it. Nee? Thank you very much. It's you guys that are helping me grow this channel. And ultimately, expose jullie aan mensen. Aan artiesten wat ons dank niet van weet. Nee? Oké, fam, jullie weten ik op Radio Eerste Rivier. Nee? Elke zaterdag. 11 o'clock tot 1 o'clock. So wat je moet weten is, je naweek, je zaterdag, ik en Jack de Noven in die studio. Sommige keren met een guest, ik heb al 2 guests gehad al. En de andere naweek is de request show, waar ik voor jullie zeg, ik maak een pauze in die week en zeg ik links in de chat, dan moet zij die link sturen van die muziek wat zij wil, ik moet spelen, die komende zaterdag. You understand? Maar dan zeg je altijd van me, ja, ik de slag op unknown rappers of upcoming rappers. Nou, die reden voor die reaction, voor die request show is juist voor die. Voor artiesten wat ik nog niet van gehoord heb, of wat jij nog niet van gehoord hebt, om haar te horen hoe hulle muziek naar buiten kan uitkomen. Verstaan ze nou? Mijn show wordt door baie mensen geluisterd. Het wordt geluisterd op je app. Op Facebook wordt het geluisterd op je Radio Eerste Rivier app. Je kan het downloaden. Als ook op je Radio Eerste Rivier zo'n website. Ne? En ik kijk altijd wat is die views of wat is die watch hours op Facebook. En dat is baie miljoenen watch hours. Miljoenen. So jouw reaction voor alles die unknown of upcoming rapper is, gaan het laag is. Het gaan laag is op YouTube. Maar klompie mensen kan luisteren op je radio. Ne? Kan je horen. So, het baat je op die radio meer als wat je ja voor de reaction. Maar jullie man nog steeds react op mijn song. Stuur die music. Ik zie dan. Ik maak aan een post. Vandaag react dus op Mr. Saan. Hier zijn mensen. Top lyrical man aan die oorskap. Nou, dan wat Saan ook het al een pakje. Dan zeg ik, Saan geen man kop sieren. Als gevolg van die hoe jij rip. In al die paas wat hij inpakt. Het is moeilijk om sommige keren die goed is te vangen. Saan is een top dog als het komt bij lyricism. Rhyme schemes. Ik doe al die vorige reactions. Zoek al Saans featuring Jimmy G5. Zo de rhyme scheme wat Saan gebruikt. Ne? Hij is M&M-wise. Ne? Niet M&M, maar een klompje andere kwaai rappers wat zo de rhyme schemes maken. Right? Koos hoor wat ze archive killer. Ne? Dan kan het laatst week gedropt, een week geleden gedropt is. Hoor wat zei die man. Oh, die man gaat niet weten wat is die. Hij zei, oh, die effect daar. Hij zei, oh, videocassette. Wat al oud is, dat je hem inzet en maak je die. Die effect wat nou haar plaats of vindt het. Is double in. Son. He's a man, sir. From a fucked up nigga, drugskak. Ai, Jeff Hoekens. Ik had net gezegd dat ik kan op je kat. Luister net. Daar wat die snee val. Als daar een kat. Dan zien ze niks zien. Dat is Jeff Hoekens. Trademark Jeff Hoekens daar, ne? Shout out white man. Nigga, drugskak en liquor en a love. Wow. From a fucked up nigga, drugskak en liquor en a... Sê die man. Waar begin het? Luister mooi. From a fucked up nigga, drugskak en liquor. Sê die man vir jou drakskak en lieke. From a fucked up nigga, drakskak en lieke. And a love life live will be trigger my nigga forever a archive killer. Forever archive killer. From a fucked up nigga, drakskak en liquor. And a love life live will be trigger my nigga forever a archive killer. Forever archive killer. Die tijd waar Ik ga niks van die archive killer sê nie. Als je moet zijn history weet, dan gaat je verstaan wat betekent die. killer. Forever archive killer. Die tijd wat mij bar meer en langer wordt, is die tijd wat meer banger wordt. Ik probeer
Hoe gaan ik van die lijnen te vangen? Ik ga niet alles kan vangen. En dan als ik aan elkaar alles moet explainen, dan gaat die reaction te lang is. No? Ik denk dat mijn baard niet meer langer wordt. My nigga forever a archive killer. Forever archive killer. Die tijd wat mijn baard meer in langer wordt, is die tijd wat meer banger wordt. Ik probeer van aan want evil toon ze aan de dook. Oké, ik probeer van ander, maar evil dook. Maar die evil toon, en nooit de evil toon EP uit. Die andere bro. Maak ze liever doen voor een paar difficult. Meer in langer wordt, is die tijd wat meer banger wordt. Ik probeer van aan want evil toon ze aan de dook. Met leerkapallang zon kom hier in salang. Leerkapallings, oké, leerkapallings is flip-flops, nee? Leder flip-flops. Bangen wordt, ik probeer van aan want evil toon ze aan de dook. Met leerkapallang zon kom hier in salang zon. Bij skeren lambit zit aan de jong, het vlees en bloed aan die mond. Too much to unpack. Kapalang zon kom hier in salang zon. Bij skeren lambit zit aan de jong, het vlees en bloed aan die mond. Wat wari jong, bij smalig jong, jong karitong. Wat zo vlam jong long, is sway brand. Vat ze brand, ik in mij brand. Ik dijk kom met de dijkplank op mijn skateboard van mij. Man, vang me niet, jij moet tijd vangen. Vang me niet te tijd vang. Oké. We get that one. Dijkplank. Om de skateboard. Te veel saan, te veel. Brand, ik in mij brand. Ik dijk kom met de dijkplank op mijn skateboard van mij. Man, vang me niet, jij moet tijd vangen. Ik heb 5 vingers op mijn hand. Ik leg 2 vingers voor die vijand. 21. Ja, voor die vijand. Vingers. Of is die een? Dat is wat is die. Ik weet niet wat Saan's affiliation is. Mij gaan Fox 50 X aan die safe man. Al 21. X aan die safe man. Al 21 zal in jouw lijf gaan van mijn hamer. Leed terug uit zo'n spaceman. Hij schiet koper op jouw. Al 21 aan jouw lijf gaan. Ja, hamer, zo'n spaceman. Oké, die hamer van een 4 wapen, hè. Ik denk wat. Oké, it's moving en niet space, it's moving. Koper op jouw lijf slang. Kom on, de skat me. Wow. Gaan van mijn hamer. X aan die safe man. Ik wil daarvan terwijl ik ga. Vijand 21 tangers en mij gaan Fox 50 X aan die safe man. Oké, worry met die safety op je 4 wapen niet. Ja? Ik is die safe man. Al 21 zal in jouw lijf gaan van mijn hamer. Leed terug uit zo'n spaceman. Hij schiet koper op jouw lijf slang. Schiet cobra op jouw slang. Kom on, de skat me rechter zijn man. Fuck bulletproof, ik get de lijfband in case ik uit de aeroplane hang. Met dat zijn gaan hij mij erin aan. Ja, dit is mijn laatste Saan reaction. Klaar, ik zit nou al. Fuck bulletproof, ik get de lijfband in case ik uit de aeroplane hang. Weet je wat die weet dat lijfband? Ja, lijfband is een belt. Nou? Zo. En die zij wordt die rode pin wordt aan die zij ingedrukt. Als een lijfband een belt om hem aan te houden. Kom on, de skat me rechter zijn man. Fuck Kom onderskat mij rechter zij. Ja? Kijk maar, die zien mij makkelijk mos. Kom onderskat, onderskat mij mos. Oké, goed, kijk wat gaat aan mijn rechter zij aan. bulletproof, ik get de lijfband in case ik uit de aeroplane hang. Met Ik, lijfband, in case ik de aeroplane hang. dat zijn gaan hij mij erin aan. Zijn gun. Maak je erin, man. Ja? Is het de terwijl ik de aeroplane dan. Zo competitie vat ik met de pompen, kikkie, jelle smet die mond. Voor competitie vang ik met een pomp. Ne? Een kiki. Wat een foto. Een foto. Shoot. Hang met dat zijn gaan hij mij erin aan. Zo competitie vat ik met de pompen, kikkie, jelle smet die mond. Het zikkie, hou je mond te bikkie. Jullie praten veel. Too cheeky with your mouth. Die soe, dom wel visie, ga even bij hem, kom met tricks, ik ken niet voor die hond, we liggen jou al vat, rond de squiggly, staan voor die rond, ze piekjes aan, zo hond en liedjes, leer vanaf, ze zong ze ietsie, als ze voor hem nissie, als voor hem een missie. Oh ja, bro, hij is zo rhyme schemes, bro, hij is niet makkelijk. Om zo bij je te rhyme achter elkaar, hij is moeilijke schrijven, voor die normal oor en voor die normal rappen. Hij is hier normal rappen niet, because, yo, to get it like that, achter elkaar, is 2 ouwens wat ik like te doen, Pasta en M&M. En die hond. Piekjes aan, zo hond en liedjes, leer vanaf, ze zong ze ietsie, als ze voor hem nissie, als voor hem een missie. Zij tong skitty, je ze jong, tronk, pandidi, nia, kitsie, wat piesie, die in sleazy vie. Tong skitty, je ze jong, tronk, pandidi. Jong tronk bandidi. Nia, kitsie, wat piesie. Katten. Piesie, die in sleazy feelie, die needing, die dizzy really. Zie je nou aan praten? Hij is niet makkelijk, joh, bro. No? Jullie man is gewoon die conventional rap. Jullie gewoon, die majority van jullie doen niet.
short rhyme scheme of die internal rhyme scheme, waar daar woorde in die lyn in 'n rhyme, soos wat hy nou daar doen, die woorde in hy inlyn, rhyme al klaar, dan rhyme die woorde aan die einde. Nou die majority van julle, jou baas, julle die AB rhyme scheme, 95% van julle doen die. Dis iets anders. Believe me, the easy TV and these streets, they need the screen, see? Real steely killers, kill the evil, needy bleeding demons, healy and Mancini. So I'm beginning to teach them to rhyme and to reason why you're lying when you're speaking. Every lie has a meaning and alibi has been given. Telling lies. So, alibis. Okay. We verstaan wat 'n alibi is. Alibi is wanneer die polisie jou soek. En maar ek dink miskien jy was 'n verdagte en ook jy sê nee, ek was haar gewees. En dan kyk hulle, was die rede haar? Hy sê alibi. Maar sommige mense lieg in hulle alibi. Needy bleeding demons, healy and Mancini. So I'm Demons bleeding and needing healing. Ah! Real steely killers, kill the evil, needy bleeding demons, healy and Mancini. So I'm beginning to teach them to rhyme and to reason why you're lying when you're speaking. Every lie has a meaning and alibi has been given. Telling lies for no reason. Rippers dying this season, I'm highly starving to feed them. I ain't kidding, I'm killing. Exit ziggity, I'm beginning to feel like the a million women feeling me. It's a mimicking mini-me. Brindelijks in die beat, intussen in die street. Verplichtend as die weed, ik denk dat ze salimie. Ze nu die drugs los, die skakt op, ik lag hardop. Is een grap mos, tot die gans kook. Gekok en ook klop door hard non-stop. Jou pals drop, saan laat jou even. Frekken zij. Jouw paal stoppen, wat gebeurt? Ik denk dat ze salimie. Ze nu die drugs los, die skakt op. Niet verplichtend als die weed, ik denk dat ze salimie. Ze nu die drugs los, die skakt op, ik lag hardop. Is een grap mos, tot die gans kook. Gekok en ook klop door. Oké, de grap moest. En toen die gans kookt, dat is niet meer het zokie. Non-stop, jou pals drop. Saan laat jou evil toon, mijn hand los. Ik zal alles los. Drang drugs in mijn standsok. Dus aan ze evil toon. Force jou om je leven te change. Drop. Saan laat jou evil toon, mijn hand los. Ik zal alles los. Drang drugs in mijn standsok. Van die gans fok, ik glok tommies in die pamsok. Vat als fok. Yo. Is nog aan die andere kant ook. Je like handmos. Die zie je bangbroek, die ze bangrok. Zij is je bangbroek, het is een bangrok. Nog aan die andere kant ook, je like handmos. Die zie je bangbroek, die ze bangrok. Met een lang stok, en hij drank onder een lang top. Amper stamp ik mijn kop vast in een manpot. From a fucked up nigga, drugs, kak en liquor. And a love life live op the trigger, my nigga. Forever an archive killer. Forever archive killer. From a fucked up nigga, drugs, kak en liquor. And a love life live op the trigger, my nigga. Forever an archive killer. Forever archive killer. He's a man, sir. Saan. As 'n ou so baie insit in 'n verse in. Of even in 'n sonnet, net in 4 en sit so baie in. Vir 'n ou wat kan afbreek en ek kan afbreek, né? Dit raak baie, bro. Staan jy nou die way die man het geskrywe dit. Hy is absolute fire, maar en is poetry en baie manne gaan nie like wat hy daar sê nie. Preferably my vir 'n ou wat okay, kom ek sê dit vir jou so. Die vorige iemand hom en Jimmy as makliker. Daar het hy dit ligter gehou as wat hy hier gegaan het, né? Maar het hy die tema is nou nie op fiets nie, so hier het hy mal gegaan met die poetry. Dis actually poetry die, maar rap is poetry, maar die way hy hier gedoen het, wys die man se poetry skill bietjie meer. Nou, dis 'n kopseer. Sanik is jammer bro, ek weet nie as hy weer gaan so die rap gaan ek hier op die goed. Dis kopseer vir 'n normal bro. En dit is die eerste keer dat ek sê Saan gee my kopseer nie en hy gee kopseer because it's a lot to break down and to explain. Daar is dit vir dit break up dat ek kyk blik met 'n reaction op Saan. Archive killer. You must understand what an archive killer is, né? Shot by Jeff Hoekens. Stay black.